Twee zes, nul twee zes. François. Laat ik wel? Mijn aanstelling is goed gekeerd, mams. Ik heb het niet pas ontvangen. Geluk, mijn zoon. Wanneer vertrek jij? Volgende week, mams. Volgende week? Dat is bij gauw. Hallo, mams, is daar iets verkeerd? Nee, nee, daar is niks verkeerd. Nee, is net 3 jaar is baie lang, François. Amerika is ver. Mams, ik is zo blij. Maar je kan niet zomaar net zo weggaan. Nee, ik reel voor jou een afscheidspartijtje. Nee, natuurlijk, natuurlijk. Ons moet toch tot ziens zijn. Goed, zien je later. But then you're so charming that... Dan moet je die zand zien. Wena, jij lijkt prachtig. Zomaar 10 jaar jonger. Dank je, Sylvia. Het is een heerlijke partijtje. Hou je van mijn rok? Ja, ik denk het. Loops, ik moet je geluk wensen met Frans van zijn aanstelling. Ons is allemaal zo trots op jou, zin. Zie daar, man, we daar niet op staan. Hij is zo pas aangesteld als rechter. Naam, edelachtbare? En daar is mevrouw professor dokter van Koekemoer. Zie jij mogen daar bij François staan? Hij is die nieuwe besturende directeur van die apparaat. Naam, meneer... Wat is zijn naam nu weer? Wena, ik wil je nog geluk wensen. Oh, hallo. Professor, hoe gaan het? Waar je wel in met u? Baie goed, dank je. Ik wil u nog geluk wensen. Verschoon toch net als mij. Wanneer vertrekt François? Morgen. Oh, en hoe lang zij bij die ambassade in de Verenigde Staten wees? Die aanstelling is voor 3 jaar. Dan zie je maar bij je alleen wees. Wena, ik was nog bezig om jou geluk te wensen. Als je die... zo gaaf zou wees, ik verschil me alsjeblieft. Die cellen, alsjeblieft. Oh, Wena, jij zal nooit rijden. Ik is zo opgewonden. Volgende week... Oh, daar sta je, man. Witte jongenskamer. Wat is zijn naam nou weer? Ach, verschil mij net een oomblikje. In de huis is 100 stille. Dat is een nieuwe... Oomdus. Ze heeft het zeker zelf genomen. Die verhältnis 1 zu 16.000 bij allen elementen. Emma, is mam zo alleen zit hier? En zo ernstig? Nog wat. Dank je, ja. Ik ga mams misdouwen. Ja, en ik voor jou. Doe maar, mams. Voor 3 jaar is ik weer terug. Die huis gaat zo leeg weer zonder jou. Mams, er dan bij je vrienden hier. Vrienden? Waarvan die meeste man net kennis is. Wena is fantastisch en hij gezels zo interessant. Ik heb hem al ontmoet. Oh, hallo François. Ik is nu terug, hoor. Doe maar, mams. Ik beloof om elke dag te schrijven, dan ga ik niet zo alleen zijn. François, onthou je nog? Jouw vader had altijd gezegd, een van die waardevolste dingen voor een mens is om soms alleen te zijn. Ja. Waar is liever die stad?
Hij is trots op jou, Liesje. Je weet, toen ik nog jonger was, was ik dikwijls zo bezig dat ik niet tijd gehad had voor mijzelf. Nou, dan word je daar zo lang. Marie, Suzanne stuurt altijd voor mij geperste blaren. Dus dan is zijn vriendin in Wendeland, nietwaar? Ja. Maar hoe kan een mens zo op die uithoek van die aarde leven? Haar man Willem is bandtoecommissaris. Oh, het zal mij mal maken. Het is te stil voor mij. Maar Suzanne is baie gelukkig daar. Zij houdt van die natuur. Zij maakt graag tuin. Zij schilderen. Zij dicht zelfs. Ik wonder hoe het met haar gaan. Ik dank laatst van haar gehoor. Nou, hoekom gaan Fintanie niet uit nie? Jij bedoel, ik moet zo in toe gaan? Het is een idee. Waarom niet? Dan kan ik zomaar al mijn andere kennissen ook gaan opzoeken. Ik heb toch niks te doen niet. Reis maken niet verleden. Het is die geest. Waar naartoe gaan dan de eerste? Ah, dat is allemaal universiteit, maat. Malkop, Claude en Johannesburg en André. Hij wil altijd de wereldberoemde dirigent worden. Goed, dan zal dan niet zeker over zee moeten gaan. Vat mij samen. Goed, ik pak jou mijn tas. Ik zal zeker dat zijn zuster moet schrijven om te horen waar hij nou is. Dan zal dan niet zeker naar Hendrik en zijn familie ook gaan. Ja. Polle lekker lach. Ik heb juist net een oude brief van Arie gekregen. Waarom ze mij toch weer zo hartelijk uitnooi om naar die Karoose prachtige zonsondergang te gaan kijken. Toegang geven mij die post. Ik verwacht een baie belangrijke brief. Die draaien, Reni. Zus, kolonel. Zij, kolonel. Ricky. Ja, kolonel. Ja. Goed, kolonel. Meer. Ja, kolonel. Ja. Ja, kolonel. Ja, kolonel. Ja, kolonel. Ja, kolonel. Tot ziens, kolonel. Maar Ricky, dit is een verrassing. Ik kan niet gaan kompost al. Ik moet gaan. Pa wacht voor die brief. Dat is heel belangrijk. Maar Ricky, morgen zeg ik je wees, jy is voor niet zo bang voor je pa. Morgen gaan ek en hy so'n bietjie gesels oor ons twee. En is hy weier? Dan trouw ik met jou sonder sy toestemming. Als ik die dag een zaak opgelost heb, dan kan ze echt terug naar die beschaving en ik neem jou zand. Kolonel heeft nog geschakeld om uit te vinden hoe ik vorder. Hoe ik vorder. Maar als het ooit moeilijk is in dat dag en ik er ook een groei, zal ik hulle vang. Al is het zo'n uitgestrekte wereld, ik zal hulle krijgen. Maar Ricky, die kolonel heeft mij beloofd, als ik een spul hier vang, dan word ik altijd veel voor bevordering. Chris. En dan krijg je die mooiste nooi in die hele Karoo. Mama? Hmm? Mama, weet nou wie ik vandaag kuier? Sjoe. Mama, Chris komt vandaag. Hij wil niet pa kom praat. Mama, ik heb Chris zo lief. Ons wil trouw, mams. My kind, daar gaan moeilijkheid kom. Je weet, mos. Pa verkies het jy met Leon terug. Marietje, je zal hem leer lief krijgen. Ik kan je alles geven wat je hart begeert. Is een van die rijkste boeren van die district. Maar nou, verstaan, Madani. Ja, ik verstaan. En Madani met pa getrouwd moet jullie lief was voor mekaar niet. Die liefde, mijn kind, vergaan met die jaren. Ons het vol ideaal op club rond begin jou pa en ik. Maar die jaren van sukkel en hier die val. Dorre vlaktes, hij is alles. Zelfs die liefde is niet bestand die in die dagelijkse strijd om te bestaan. Die heb ik een haat. Zoals ik hier die vaalwereld en die brakwater haat. Ach, het is niet slecht nie, mams. Ik heb die wereld lief. Die vaalvlaktes en koppies. En
En is die langere vieze water is hier, dan dan zal het te laat wees. Wat het pa teen, Chris? Niks. Maar Leon wil je met jou trouwen en hij is een welgestelde boer. Is dit zo belangrijk? Kijk, jouw vader is een schilderij om. Hij slaapt skaars. Maar maak het Chris lief. Kindje zou je pa moeten helpen. Ik kan niet. Dus dan moet. Maar wat betekent geld zonder geluk? Geluk. Maar geloof maar dan niet meer dat geluk, liefde. Ik probeer geloof maar dat je maar is. Jouw pa het niet eerst meer nie. Nee, mams. Ik heb Chris te lief. Pieter, die oude pronkpouw. Die pronkpouw wil die geld uit mijn kind. Mis Hendrik. Wat help al die jaren van zwoeg en zweet? Op die ou eind zit jij toch alleen. Hij is blij maar bekommerd door hem. Hij heeft niet goed gelijk toen hij laatst hier was niet. Zeker maar je kaapse dokter. Het is jammer als hij die geld het opgeraakt. En hij die afgelopen tijd skaars geskryf. Ik hoop toch niet dat hij iets verkeerd. Ach nee, mama. Toe nou. Een van die dae is Hendrik weer hier. Mama sal sien. Hendrik, kom! Ek sien daar, man. Opstap, buddy. Jy is nie op vakantie nie. Maar daar, dan is het... Oh, jullie... Ik ga je met afvatten. Nee, maar... Ik is klaar met die kaap. Luister, luister. Mijn mensen verrast. Ik heb net een week. Ben je zo bang wees, man. Die goed leren aan onder. Heb je die brief gekregen? En dan kom je goed woensdag aan het al. Hmm. Lekker lekker, hoe zit die? Niet zo back off, lekker man. Als je me klaar bent, dan zie je zelf lekker geld mag. Ja, kom eens op. Marieke is een pa. Het is Dagga. Hij heeft het gekregen. Het is die Dagga. Hier op Marieke is de plaats. Ja, het is Dagga. Mijn drinkwater is bijna op. Is dat nog in je tank? Ik zal kijken. Dat geloof bijna niet.
Is het al? Die tank is leeg, vrouw. Dit op is, dan is zelfs mijn drinkwater brak. En de Chris, heb je al iets gevangen? Nee, meneer, nog niet. Heb je wat gezegd? Belachelijk om iemand hier naar de stuur om daggakwekers te zoeken. Als dat zoiets was, het ekkel en dan kan zelf gevormd, zit maar. Dag aan die karoe, dag aan hierdie droogte. Voor dag aan je water nodig. En haar gezicht, lijkt hoe je moeder je konst afgevat het. Ek, moeders. Ah, ik weet. Geen dagga, geen Marita, geen aanbeveling, geen bevordering. En Marikie. Jammer, man. Ja, mijn kind. Zo het dikwijls is een man zijn beloftes, maar niet beloftes. Ons soek in die Depriese plaas. Nee, is nie Depriese hierom, dan. Ons sal weer die politie moet vra, Abraham. Blauwvlui is die naaste politiestasie. Hoe ver is dit? Dis nou net hier af met die pad en dan. Ach, as Tannie wil, kan ek sommer saam rein, Tannie gaan wys. Ek dink dit sal die makkelijkste wees. Dit sal baie vriendelik wees, kom. Baie gaaf van jou. Ek is jammer dat jy gevallen. Ach, snik, Tannie, rechtig. Ek hoop Tannie kom recht. Dankie. Tot ziens. Tot ziens. Goeiedag, sergeant. Goeiedag, mevrouw. Kan ik je helpen? Ek is van Kaapstad af. Ek is vreemd hier. Kan u my miskien sê waar is Kliprand, die Duprees plaas was? Maar, Kliprand woord om meer de plooi. Meneer Kovis de plooi. Nou, wat het ek nou gesê? De pree. Kan een mens zo dom wees. Nou, hoe kom ek daar? Rijd hier die dorp om by die varkdraaier rechts. Omtrent 5 kilometer aan die plaas op die linkerhand. O, maar dis soos ek nou ingekom het. Dan sal ek er makkelijk rij. Dankie, sergeant. Goeiemiddag.
Chris. Maar Ricky. Skat, wat het gebeurd? Ach, ik heb niet geval. Maar is niks, is niet te skrapie. Chris, waarom het jy nie gekom nie? Ek wag al 3 dae. Chris, is daar iets verkeerd? Nee, natuurlik nie. Het jy al die dag al gekry? Ja, 6 maande so soek en nou. Chris, ek is so bly. Wat jy doen te versier, Chris, die benage. Mag jy dit gekry? Weet jy nie? Nee, natuurlik nie. Weet regtig nie? Ach nee, Chris, hoe sal ek nou weet? Marieke, jy moet vir niemand sê dat jy dag al gekry het nie, hoor. Verstaan, vir niemand nie. Ook nie vir jou. Paaf jou maan nie. Dis ons geheim. Maar ek voel net bietjie moeg. Kom ons gaan fliek woensdag aand. Chris, dit sal lekker wees. Marieke. Nodig. Ek is jammer. Waar is Marietjie? Sy kan jy ons help. Sy het een eind gaan loop. Loop? Waarheen? Die kant toe. Kobus. Sy het Chris lief. Daar polisman. Wie sê dit nou wees? Die vrou ken ek nie. Goeiemiddag, is u mevrouw de Plooi? Ja. Paula. Goeiemiddag. Paula de Plooi. Ja, ze is Paula de Plooi. Is iets verkeerd? Paula lekker lach. Wena. Wena! En dit is zeker Kobus. Kobus wat jou 30 jaar geleden in die boerland kom haal het. Ai, en was hij verliefd. Ik is zo blij om eindelijk kennis te maken. Maar kom nou. Sit hier, Wena, oh man. Maak jou thuis. Ai, ons het mekaar daarom jare laas gesien. En hoe gaan dit met jou kinders? Nee, dit gaan goed. Van die 4 is het nog net Marietjie, die jongste dochter in die huis. En met Hendrik? Nee, gaat goed met hem. Hij werkt hard. Ik verlang. Ja, mijn enigste kind is ook uit die huis uit. Ik zit zonder kind of kraai. Die eenzaamheid is skielik voor mij te veel geworden en hier is ik. Oh, heerlijk is die stilte na die voel van die stad. Ah, die ook een roer daarom. Hoe praat jij eens, Marietje? Maar vergeet ik jouw bloemen wat ik voor jou samengebring het uit die boerland. Ik ga het gewoon voor jou halen. Het is een verrassing, hè, Kobus? Hoe komt het zich gekomen? Wat wil zij? Maar Kobus... Hendrik het dan een tijdje bij haar gewoond toen hij in die Kaap gestudeerd het. Hij had dus tijd ze voor mij, voor ons kom kuier. En die minste wat ons nou... Dat is baie ontijdig. Oh, jullie zijn al lang klaas zulke bloemen gezien. Zit al in die water. Julle lekker Kaapse wijn samengebring. Ek hoop net dat van weet wat julle van hou. Dis vir jou vraag. Maar sê my, Paula, het jy al geleer om hierdie wêreld se brakwater te drink? Nog nie. Maar as dit nie gou reën nie, sal ek seker maar moet. Ek onthou nog goed hoe lief jy altyd was vir die koel bergwater van die Boland. Maar kom, as die son ondergaan, is dit toch seker tyd vir 'n drankie. Ja. Kobus. Thank you.
gezondheid. Gezondheid, Wena. Hmm. Dat is Marieke. Jouw jongste. Ja. Waar was je, Marieke? Ach, ik was zomaar in die veld, pa. Marieke? Is dat dan die Wena? Dat is jouw vriendin van mij. Maar ons het moest aangename kennis. Waar was jij? Niet die ander kan die driffie, pa. Maar kan nie daarvan jy alleen nog in die veld rondloop nie. Kobus, wat van een beetje wijn van Marietje? Sit, Marietje. En Paula, en jy sê dit gaan goed met Hendrik. Wel, laatst ons gehoor het, ja. Hy werk hard. Spaar sy geld voor studies. Ja, het is jammer dat hy nie destijds kon klaarmaak nie. Hy is so knap. Wel, ons kon hem nie help nie. Hy is al bijna een jaar weg. Maar dan moet een van die dames op vakantie komen. Als jij weer ziet staan hij hier voor jou. Soms maak ik mij zo bezorgd om. Maar zo ken ons jou niet. Oh, als hij met vakantie komt. Oh, dat zou heerlijk wezen, Wena. Nee, koop eens mijn oma. Op ons Hendrik. Op Hendrik. Hey, ik heb niet geweten, mami kan zo lekker lachen. Maar het is hoe ons haar altijd gekend. Paula lekker lachen. Ja, net. Ik wens het wel reen, Wena. Het het jaren laas gereen. Ik niet eens meer drinkwater nie. Kaap is ook maar droog. Tuine lijkt naar. Jij moet niet klaar nie. Hendrik het mij alles verteld van jouw mooie huis, die tuinen, alles daar. Die vier muren is alles wat ik ken. En die karoo. De mensen enigste rijkdom is toch maar je kinders. Ja. Maar jij sukkel daarom niet. Maar jij verkoop is. Ons liefde het ook verdor. Die uien laten mensen oor brand. Mami, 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 kijk eens. Kijk eens hier. Wena, ik ben blij om Tanny hier te zien. En ik om jou zo gezond te zien. Nou is jij rijker als ik. Kip. Wat blij lang weg? We zijn schapen. Nou, terug weer. Kip. Ja, dat is een lege vlog. Waar zijn ze zeker nu? Wie is dit? Een vriend van je pa. Moederlijk bekend. Nou, kom dikwijls hier. Zijn naam is Pieter. Pieter, wat zoek jij? Ken jij hem? Ik ben hier het bezoeker. Dat is mijn zin. Nou, dag, Indra. Nou. Dag, pa. Pa lijkt moe. Pa werkt zeker weer te hard. Hendrik, dat is een verrassing. Hallo, Henny. Wat zoek je hier? Ik en jouw papi doen bezigheid. Nee, papi. Ik ga bel. Kijk, mijn kleine Mary. Is dat mooi van Pinky?
Zijn dat ze weg zo'n toe? Samen met Bert Gol. Hij is recht was. Anders niet in druk. Het is koud. Als bij mensen het geld schuld, pa. Als je mijn schuld met hier geld betaalt, wordt je schuld niet groter. Hier die grond, pa. Is ons. Hier ik moet ons volk bestaan. Hier ik moet ons groeien of ons gaan onder. Hier ik moet ons vassen. Je zit het nu, kom ik. Wat bedoel je nou? Je was recht, dat is dag, hè. Maar ik ga die zaakje oplossen. Dit was een tip. Een vier warm tip. Ik heb niet meer de kracht niet indruk. Oh, hoe kan pa kostbare water gebruiken om hier gemors? Ik is moe van hier gesakkel en zwaar krijgen indruk. Kijk hoe leek jongen. Hoe kom ik voor haar ook iets doen? Hoe komt bij ons nog hier op Kaprand? Hoe komt met mijn opa, jouw opa hier gebleven? Omdat ons lief is voor die grond. Liefde betaal niet schuld niet indruk. Ik weet pa bars om kop boven water te hou. Maar een dag in die damme klaar. Damme, hoe lang nog? Pa, ons werk dag en nacht bij die dam om leven te gaan aan ons grond. En pa plan die dood. Pa gaan skatrijk word. Hierdie dag ga besmet nie net die grond nie. Maar ook die mense wat daarmee in aanraking kom. Pa bly in hierdie eensaamheid. Pa weet niks van die stadsmense wat in hulle duisende boe, op en bij mekaar blijven. Die oude trap lijkt zo warm van buitenaf. Maar is zo vrek eenzaam. Ik weet pa sukkel. Maar allemaal sukkel. En elkeen probeert op zijn eigen manier wegkom daar vanaf. Twee mensen gebruiken LSD. Ander rook dagga. Voor hulle wil het rook. Is die begin van een hel, pa. Van een stadige dood. En mijn eigen pa helpt daarvoor. Maar dit ga ik niet toelaten. Hendrik, wat wil je doen? Marikie, waar is je pa? Ik weet niet, ik ben gekomen. Wat is kom, dit is dringend, dit is niet in de verstelling. Spring, meisje, kind, als je daar verduidelijk. Ik mijn grond verkoop om mijn stuit te betalen. Die vlamme. Net so brand dit binnen een verslaafde sy lichaam. Net so verteer dit om van binnen. Ek weet waarvan ek praat, pa. Thank you.
was ook verslaafd daaraan. In die begin was ek net nieuwsgierig om uit te vind hoe dit voel. Later kon ek nie daar sonder klaarkom. Dagga was nie meer sterk genoeg nie. Ek het LSD begin neem. Meld, een goeie vriend van my, het een hand saamgekom, net om sy meisie wat haar dans weg te kry van die plek. Watch it, chick. Have a blow. Hoekom? Omdat ek wil wegkom van die reek van skape. Nee! Ek toch is het wel. Hy het altyd geweier om enige iets te neem. Toe maak Pieter en sy vriende 'n plan. You catch got me acid. Passing is better. Sugar. Five drink. Yeah. Still give me a sweet drink. Yeah, that's good. Try more. Nou, wat op universiteit altyd uitgeblink het. Hulle wou so graag sien hoe hy hier met 'n sterk dop uitblink. Give us a light, man. Do that, chica. It's just kind of cool. Toe gooi Pieter LSD in sy drankie. Hey, son of boy. The man's paid a chick a compliment. Drink to it. Come on, man. Come on, let's go. Pa, destijds het ek by Tammy Wena gebly omdat ek al my geld vir my droomreise gebruik het. Ek het dit probeer wegsteek, maar Tannie Wena het dit toch later agtergekom. Sy het alles probeer om my daarvan af weg te kry, maar niks het gehelp nie. Ek wou my trips hê. Ek wou wegkruip van die werklikheid, wegkruip van die helder dag. Net droom. Droom. Toe my vriend Meld 'n slegte trip gehad het. Pas op die vlamme! Die vee, wacht u, die vee! Wacht u, die vee! Na dit het ek Tannie Wena gesmeek om my na haar inrigting te stuur. Al daardie vrees en wroeging het begin met net een dag kapotpa, wat eers net by een sou bly. Meld sy pa het 'n hartaanval gekry, toe hy van die nuus van sy seun gehoor het. Meld moet sy studies laat vaar. Sy brein is onherstelbaar deur die LSD beskadig. Pa, dit kon ek gewees het, of ons Marietjie. Maar sy het nooit oorleef. En ek ook nie. Sien met hierdie gevaarlike getuienis die jou pa uitgebrand het. Vandag? Ja. Dankie, Chris. Gaan.
Dankie dat my seun gekom het. Dankie ook vir die reën. Wena, hoor jy? Dit reën. Ag, ek is so jammer dat jy môre al weer sterf met trek. Jou besoek het my so baie gedoen. Ek het die afgelope jaar verleer om te lag. Wel amper verleer. Ons het uit mekaar gegroei, Kobus en ek. Hy maak my somtijds bang. Ek kan het nie verstaan. Hy het so stil geword. En agtertogtig kan ek help. Nee. Dankie, Wena. Bly maar hier, vrou. Kan ek jou oomblikkie spreek? Alleen as dit. Wat jy wil sê, kan jy hier sê. Vir jou familie? Maar jy is braaf. Dankie. In geval jy het nie weet nie. Jou oes, ongelukkig afgebrand. En my geld? Die sê jy kry. Dan moet ek my grond verkoop. En nou maak jy dat jy weg. Ja, hè? Als je niet in die kapen zit. Spaar je geld. Mensen krijgen het per twee keer nodig. Nee, Henny. Ik zal helpen. Eerlijke armoede is geen schande, niet? Dan loop in hierheen. Paula het min om oor lekker te lach, maar die groot karoo het haar sterk gemaak. Gelukkig. Hulle vir hier kamers. Ek gaan net gou hoor. Skus tog. Het julle nog kamers om te vroeg? Ja, Tannie. Abraham, ek bly hier. Sit sommer my tasse hier neer. Ek wil liever nie die motor nou gebruik nie. Neem dit na haar garage en gaan kuier 'n bietjie by jou mens. Goed, Abraham, dan sien ek jou oor 3 dae. Tannie, dit kan nie se motor hierdie. Oh, nee, ek het hom gehuur. Maar Tannie, daar staan dan die taxi ook nie. Oh, ja, maar een slim dochtertjie soos jy wat so oplettend is. Sal dan seker van my kan sê, woon hier in meneer Swanepoel. Wel, ek bly hier en my mamie bly hier en my oupa ook. Maar my papie bly nie meer hier. O ja, my oupa is van die Swanepoel. Ek is Annetjie Roo. Aangename kennis, Annetjie. Gaan Tannie jou kamer hier? Ek sal graag wil. Maar Tannie sal daarvoor moet betaal. Natuurlijk. Mamie sal bly wees, maar Tannie sal moet vooruit betaal. Die ander oom wat hier so was, het sommer net verdwyn sonder om te betaal. Nee, Walda? Ja, Tannie. Oh, maar Tannie sal nie so iets doen nie. Tata, ek moet huis toe gaan. Tata, Walda? Maar Tannie sal vir my ek moet betaal. Ek maak die skoene skoen. Oh, en vraag jy baie? Wel, gewoonlik vraag ek 5 cent 'n paar.
Maar vir tannie sal ek 5 cent een skoen moet vraag. Ja, ek verstaan. So dit is 10 cent een paar. Vooruit betaalbaar. Oeh, dankie tannie, dankie. Mami, ons het hulle leerder, want sy betaal kontant. Kijk, ek het klaar 10 cent. Oeh, sal goeie bezigheid maak. Goeiemorgen, mevrou. Doe plezier. Beskunt op my dochter. Oh, nee, wat, het maak die saak nie. Wat ek graag wil, is een kamer vir een paar dagen. Ja, is in orde, mevrou, ons het een kamer. Ek hoop net nie, dis te klein. Ach, nee, wat, ek wil maar net eindelijk een bed hee. Dis goed. Simon, kom haal die dames se tasse. Dankie. O, dis beslissend te klein. Ek sal baie thuis voel hier. Dankie, mevrou. O, is nou my sommer, Lisa. Dankie, Lisa. Dank so lang uit. Ek gaan vir ons thee maak. Dankie. En jaag van Annikie uit as hy lastig is. O, Annikie, hang hier so langs aan die jas op, asseblief. Waar is dan die skoene? O, ja, die skoene. Tel, Annikie, 3 pas skoene. 35 cent. 35? 6 maal 5 is 30. Ag, jammer dan nie, dis 30 cent. 30 cent, al dis beter. Wat van een stukje chocolade, Annikie? Lacht dan nie. Die smaak so mooi vir jou. Is my oppa dan? Jou oppa? Ja, dan ek moet geluister by sy venster. Ek luister altyd daar. Jou vader speel baie mooi vir jou. Sy muziek en sy student is vir hom alles. My oupa is die beste muziekmaker in die hele wereld. En ek leer klavier. Haar oupa help haar. Ek kan dan die Wena uit by oupa se venster gaan luister. Dit was mooi. Is hy nie baie eensaam nie? Omdat hy blind is? Nee. Nee, sy wereld bestaan nie net uit 4 mure nie. Dis 'n lewe ryk gemaak deur sy eie verbeelding. 'N wereld vol van die vreugde van musiek. Ek is bly hy is gelukkig. Ek dink in werklikheid is hy gelukkiger as ons. Ek was bang hy sou verander na mamie se dood, maar sy gees het sterk gebly. Waar het hulle mekaar ontmoet? In Londen. Hulle het al 2 dae musiek studeer. So ja, nou is het klang allemaal. Het is nou 30 cent wat aan die meisje doet. Kom jou, Annekie.
Nee, wacht, wacht. Een arbeider is zijn loon waardig. Hier, Annetje. 10, 20, 30. Dank je, Tannie. Kom maar even naar die gemoorde dierentuin toe. Oh, dank je voor die uitnodiging, Annetje. Maar ik moet morgen een schoolvriend van mij gaan opzoeken. Maar als je mami toestemt, dan ga je samen met mij. Kan ik maar, mami, kan ik maar. Wel, als je ziek is. Oh, dank je, mami. Wena, darling. How lovely to see you after all this time. Let me look at you. You look marvelous. Good to see you again, Clara. Thank you, Wena. And who's this little girl? Annetje Roep. Annetje. Hello, Annetje. Kom, gaan speel beter, ha? Maar moet niet met bloemen ploppen, nie, hoor. Goed. All right. Wena, hou je van mijn interior decorating? It's psychedelic, my darling. Oh. I was mad for it at the moment, but now it gives me a headache. You know, I phoned these people who did the interior decorating and I said, listen, you'll have to pay my doctor's bills for me. This olive yellow sculpt. Oh, these ghastly colors. They drive me crazy. Crazy, crazy, crazy. Shh, Polly. You know, really, they should have known me, a person like myself, and in such a delicate state of health. But I'm suing them, Wena. My lawyer's taken the matter up. After all, I have to keep him busy. That's what I pay him for. Come on, baby. You go home now. It was awful, Wena. I didn't sleep for 3 nights. I nearly cried my eyes out. Was bein' up for my sinner off. I had the doctor in 3 times daily. And then, can you imagine, darling, I was just getting over the shock of that. And then you know what happened? This famous Picasso. Well, you know how it is, Wena. I turned round to say hello to a friend. In those few minutes, sold. And who do you think bought it? My next door neighbor, size 40. Come, Wena, let's have a drink. And quite it all, Wena. She invited me to a party. And when I got there, she had on this softer rock, softer clear. But red is not her color, darling. With those huge thighs and those enormous boobies. She looked like a battleship in full sail. Battleship. Oh, quite right, Polly. But I'm going to sue that shop, Wena. Can you imagine? I paid a top model price. Oh, it was an agony all night. So you see, Wena, huh? This is life. Nothing but worries, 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 day after day. Worries, worries, worries. Jy het hom slim gekoop. Dis daarom staak te kalm hier. Shame, poor child. Ja, wat? Maar eet dit beter. Jy sal hier mors. Yes, never mind about the parrot, darling. Go and play. So that's life. How are things been with you, Wena? Oh, I'm fine, thank you. Just imagine coming to Johannesburg and not staying with me. I've got 6 rooms empty. My husband's overseas again. Where is that child? Oh, Wena, I've got so many valuables lying around. Come, let's go and find her. Oh, there she is. And look what she's doing. Throwing things into my beautiful new clean swimming pool. Anarchy! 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 Stop throwing that filthy newspaper in my swimming pool. This money breaks, Danny. I don't care. Oh, Wena, you should see my new bikini. I wanted to have a dip, but what time is it? Oh, it's time for my pills. Pills? Tranquilizers. Is that really a must? I can't live without them. My husband's overseas again. You should have gone with him.
Someone else did. Oh, Wena, I'm so unhappy. My third marriage is also on the rocks. Fred wants a divorce. Well, he can have it. But he'll have to pay. That's the only thing that will make it worthwhile. Money can't buy happiness. Clara, do you still remember Andre? Andre? Andre who? Andre Swanepoel. Oh, Andre. Do I remember him? My old love of so long ago. I should have married him, Wena. He would have made me happy. Then why didn't you? He walked out on me. To this day, I shall never know why. We were engaged and everything. After his studies abroad, we were going to get married. I never saw him again. God, Wena, I was bitter. I married my first husband to spite Andre. He just left me without any explanation. I'll never understand it. Would you like to see Andre again? See him? Where is he? Yeah, in town. Maybe that'll give you an answer. After all these years? After he walked out on me? Oh, it's all too sudden. Maybe he can give you the reason why. I'll let you know tomorrow. I must think it over. Come with me today. Oh, I don't think I have anything suitable to wear. Of course you have. But, Wena, what color scheme shall I wear? And what about my hairstyling? I want to look stunning. Shall I? What do you think? Shall I wear a mini or a maxi? Come. Ken, you know my father. But of course. We were at university together. Maar ik versta niet. Waarom heb je... Heb ik niks gezien? Ja. Ik zal later vertellen. But where is Andre? Just have it our spiel. Lisa? Ja, papi? Luister, ik heb een nieuwe verwerking geschreven en ik wil graag weten wat je daarvan denkt. Goed, papi. Speel maar. Ons luister graag. Is er nog iemand in die kombuis? Ja, papi. Hier is mevrouw Duplessis. Ze heeft de kamer van ons gehuurd. Dank u, meneer Swanepoel. Wanneer ik morgen verder ga, zal ik een mooie muziek met mij samen nemen. Dank u, mevrouw. Maar die stem, ik ken die stem. Het ons niet voor je ontmoet, nie. Nee, ik geloof niet. Jammer. Maar voor een oomlik het die stem mij teruggevoerd naar mijn universiteitsjaren. Naar twee vriendinnen. Wena... En klaar.
Meneer Swanepoel. Noem mij André. André? André, mag ik vragen... Hoe ik blind geworden heb? Ja. Wie stier jullie? Ik heb de oorzeese beurs gehad. En ik die meisje aan die verloof was klaar gevraagd om te wachten. En het zei niet? Ik geloof niet. Maar dat is niet haar schuld niet. In Londen was ik in een motorongeluk en heb ik mijn gezicht verloren. Ik heb verkies om haar niet te laten weten niet. Misschien zou het niet voor haar zaak gemaakt het niet. Voor haar zou het. Voor mijn andere vrienden? Moeilijk niet. Ons vriendschap kon door iets groters ontwikkelen. Toch is iemand iemand anders getrouwd. Blindheid is moeilijk om alleen te aanvaren. En met afstand kwijnen ons zekere belofte. Het is waar. Maar papi... Misschien was papi verkeerd omtrent Claude. Misschien moest papi al dat weten. Claude? Die sprankelende beeldschone meisje? Nee, zij zou nooit met de blinde gelukkig geweest het niet. Zij het allemaal net verbeeld, zei het mij lief. Zij was te lief voor haarzelf. En te blind voor haar anders haar hartzeer. Ik wonder of zij gelukkig is. Zij heeft altijd geluk nagejaagd. En ik twijfel of zij dit ooit gevonden heeft. Maar verschoon mij alsjeblieft. Mijn studenten wacht. Tot ziens, mevrouw Duplessis. Nou verstaan ik. Danny, hier heb ik van alweer van mijn Walda speel. Je was wijd binnen. Jammer, Claude. Dat het ik niet bedoel niet. Ik wil je niet zeer maken niet. Ik wil je net wijzen hoe anders André zijn dromen verwezenlijk is. En hoe hij hem toch daarmee verzoend heeft. Dabba, really? And you didn't do any boraya? Sweetie,
Ek dacht, dis die slang. Marie, jy moet nie vir Poppy so skrik maak nie. Ek het jou geroep, het jy nie gehoor nie? Nee, Nonna Iris. Is jy klaar hierso? Ja, Nonna. Ek het net die babasse wasgoed vir Poppy gebring. Ach, Marie, kom help toch met Rosa, die sy wil nie slaap nie. Nonna? Nonna, ek is bang. Die slange, hulle is baie op die plas. Gister, daar was weer twee daar by ons huis. Ja, Poppy, ek het gehoor. As baas Johan terugkom, dan sal ons 'n plan maak. Hoe kom dan een vriendie vir old Bas Willem te kom help nie? Ja, Poppy. Misschien sal ek. Dankie, Nonna. Shogundi lo te la wabenda pala pala yo li la chibumbu yo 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 yo. Shogundi lo te bachi yamba bari musazi uyu mubi yo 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 yo. Ambiba, ambiba, mwana kulila, una murero nori mwana osalili, uhwela ngozini, ambiba, ambiba. Ambiba, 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 ambiba. Sikadumurume, afe. Tumburi aria he. Tumburi aria he. Chechele sani muriri. Chiani nowa he yofao. Ya tati. Niwe itanga yo mutara. Unovahangei mataka nani. Unotebela humu sazi. Wapungu. Uri. Hizi nowa. Zito tebela humu tara. Tasuka za muruma. Afa. Muriri. Fati duwe fro slang. His tank no sos di ien wat lieve. Max pure wat gaan bi Poppy. Di man slang sal bi har gaan en dood mak. Dan jou kenner sal nie meer dood gaan. Waladama. Atifilele nangu msaji wanga mredi. Ah, mafumu, ah, atakazi sambilu yanga. Msaji wanga mredi vati hamba nda manda. Ha, Joannis, mafumu, atakata umbilu yanga. Vati hamba nda manda. Joannis, pasofer Jofro Murili. Murilo doneer wat nie oor die mooi. Ah, toch het van my vergeet, Murili. Is iets verkeerd? Dit moet zwaar wees as jou kinders doodgaan, Murili. Ek sal met my dokter praat, Murili. Hy sal jou help. Dis die derde mense kind, my nonna. Ek is bang. Bang? Waarvoor, Murili? John is my man. Hy sal my wegjag. Hy sal die ander vrou vat. Baie kinders, baie lobole. Johannes? Ach nee, Marie. Ja, my nonna, daar is die ander vrou. Môre, boykie. Môre, missies. Waar is die baas? Wat is daar onder? O, oh, en die missies? Ek weet nie van die missies. Waar jy nou weer, hè, Daniel? Nee, dis nie Daniel nie. Wena! En waar kom jy vandaan, so die blou tyd? Ons het lang nie van jou gehoor. Dit is goed om jou weer te sien, Willem. Ja, ek moet erken, ek het julle vreselik afgeskeep. Maar Susan was ook maar lui om te skrywe. Waar is sy? Ek brand om haar te sien. Willem, is dit verkeerd?
Waar, Susan? Heb jij niet geweten? Nee. Jij bedoelt, zij is... Wanneer? 3 maanden geleden. Ik is jammer. Ik heb nog ervaren. Versenkje gebracht. Goed geest. En Willem, woon jij nou alleen hier? Ja. En je dochter Iris en haar man Johan boeren alle nog op die plaats hier langs? Ja. Sinds Susanne's dood heb ik nog schaars voor Iris gezien. Maar waarom? Nooit jullie meer nodig is, weet. Ach, Wena, het is alsof zij weet. Wat weet? Elke slag als zij naar mij kijkt dan, is het alsof zij wil zeggen. Papi, hoekom het jy dit gedoen? Maar wat gedoen? Het is zo moeilijk, Wena. Susanne het die afgelopen 6 maanden baie veranderd. Want dat sy besef dat sy nie meer lang het om te lewe nie, het sy begin skulder, sonder ophou. Arme Susan. Moenie dit sê nie. Die laaste ding wat sy so begaard het, is sympathie. Rooi en blauw en groen verfkwaste het ooral rondgeleg. Gewoonlik het sy blomstudies geskulder, met die uitsondering van die laaste ene. Dit was een skullerij van Iris se baba. Slaap nou. Ambabi, ambabi. Slaap, baba, slaap. Ambabi. Hoe laat zo'n kat van mama skrik, jong? Jy is baie gelukkig om die domba dans te kan sien. Min mense het die voorreg om die ceremonie te kan bywoon. Dan jy vir Abraham vertel hoe ons moet ry. Slang is vir hulle die symbool van vrugbaarheid. Daarom dans hulle die besondere dans. Solomon, man, jy moes nie so hardloop het nie. Waar bly Morili toch, Morili? Dankie, Morili. Wat so. Maak ons nou. Ek ga oupas Willem bel. Zeg jy so lang die wond, Johannes. Nog een andere stap, Wena. Kom. Die dans wat die initiatie plechtigheid afsluit, is hulle nie meer jong meisjes nie, kan hulle trouw en moeders word. Bobby, kom hier. En toe, wat maak jy hier? Hoekom is jy nie meer vas Johan op die plaas nie? Nee, Bas Willem, ek wil nie meer daar werken. Hoekom nie? Bas.
Die tuberkulose is bij die plas. Waarvan praat jy? Dat is groot moeilijkheid bij die plas. Wat is moeilijkheid? Solomon. Solomon is dood. Dood? Die slang. Die slang het om dood gebruik. Die slang is baie om. Die is. Maar kon jy nie iets erom doen nie? Wat het Bas Johan gesê? Hy is weg. Bij die Johannesburg. Was hier is alleen. Maar dan moet je dadelijk zo'n doorgaan, die kind het jou nodig. Willem. Ja, kom eens. Kom, Abraham. En met al die ampilles gebrek, ik kon toen niks doen nie. En Johan, hij kom oormorgen eerst terug. Maar al die slangen so skielik, ik verstaan het niet. Maar dat hulle mense aanval. Ja, maar dis wat so ontstellend is. Jy kon my vroer laat weet dat hier is. Ek wil. Jy het jou mamie alweer die geskilde? Ja, Tannie Wena. En een van die baba? In die slaapkamer. Tannie kan gaan kyk. O, dankie. Ek sal nie die ookie wakker maak nie. Het is goed om mamie se vriendin weer te sien. Ja. Wat kan ek nog sê, Iris? Alles is toch voorbij. Ik probeer verstaan, papi. Dat is al wat ik vrouw mee kan. Ja, Suzanne. Nou besef ik hoe anders die werkelijkheid is. Altijd een afscheid. Een onvoltooide reis. Willem, gauw. Slang bij die kind. Willem. Morelli, kom help. Kijk eens, een slang bij die kind. Van een lauwe land in een satsu movie. Dat is ook een kind dat ik heb verhaald. Oh. Pas op, Marini. Die dooie slang, Marilie? Die toordokter het vir Marilie die dooie wijfie slang gegee om die mannetjies aan te lok. Mannetjies aan te lok? Ja. Sien, die wijfies skye stof afgedurende hulle paringstyd wat aan hulle blyk leef, selfs 'n paar dae na hulle dood. En dit maak die mannetjies baie meer agressief. Nou, maar waarom het Marilie dan so iets gedoen? Om spore te lê na Poppy toe. Sy glo dat Poppy haar getoer het sodat al haar kinders doodgebore word. En Johannes dus rede het om haar te verlaat. Oh, so die arme Marilie het dus in haar eie struik getrap. Precies. Een drankie. Ja, dankie. Bietjie sherry. Het sal lekker wees. Terloops, Wena, ek wil jou nog bedank. As het nie vir jou was nie, was Klein Roos aan jou dood. Ach, Willem, moet my nie bedank nie. Jy weet, ek geloof het was net een bestuuring dat ek juist op daardie tydstip na Susanne se skildery van die baba gaan kyk het. Ja. Kom, ons sit op die stoep. Het is moeilik om te verduidelik. Susanne het haar in die laaste tyd toegesluit in die wêreld van haar eie.
En ek het hom welkom gevoel. En toe het ek iemand anders ontmoet. En nou? Is verby. Was dit die stremming met Iris? Ek voel asof ek iets van myself verloor het. Net jy alleen kan dit weer kry. Jy weet, Willem, op hierdie reis het een ding vir my baie duidelik geword. Een ding is die mens gebore. En eensaam sal jy gaan.